Goeiedag iedereen, ik ga nu terug vertrekken van de grote markt van Sint-Niklaas naar Nederland. Wat beelden van de markt, natuurlijk ook een aparte vlog te zien, het bezoek aan de donderdagse markt. Maar, ja. Beste mensen, voorrang van belang om dat te respecteren. Ik ga langs de winkelstraat. Dat is een privé-step, maar normaal gezien de steps zijn hier in de winkelstraat tot een maximumsnelheid van 8 km per uur. En dan buiten de zone kan je terug sneller met de step. Dus hier ja, zone treinstation aan de rechterkant. Maar nu terug naar links voor mijn aansluiting van de F411. Ook de mogelijkheid via de F4 naar Gent of de andere kant naar Antwerpen. Ja, en dan hier de informatie al bekend, die verbreding van de fietssnelweg werken vanaf 2027. Dus dezelfde breedte, of misschien ook wel breder op bepaalde locaties, zoals het laatste punt van de E34 tot het grenspunt met het linkspoor.
in de andere video is ook wel te zien momenten van de spits, dus de drukte hier van de fietsers. Dat is natuurlijk van absoluut belang, die bredere versie van de fietssnelweg.
Dus hier is de Schonstraat. Dus de eerste fase is tot dit punt. En dan spreekt men op een latere periode van de tweede fase daar, van de Schonstraat dan tot de E34.
heeft men geen voorrang, maar vaak laten de auto's je toch door. Zo de E34 en dan het nieuwe stuk, al sinds 2023, dit hier. Met de verlenging dan tot het grenspunt. Op vandaag nu al 306 fietsers, dit jaar 111.174. Dus je ziet hier ook wel duidelijk, die breedte is absoluut noodzakelijk. Daar de zone van Sint-Niklaas en dan de volledige aansluiting. Want het is in stijgende lijn, de fietsers. Als je dat hier ziet, er zijn meer fietsers dan op de fietssnelweg F4. Meer bepaalde zone, Sint-Niklaas, Antwerpen, heeft er ook al meer dan 100.000, maar dus hier heb je nog wel een drukkere fietsverkeer.
zo het voorrangspunt voor de fietsers. Dan kom ik aan feitelijk, ja, de grenszone, het linkspoor. En dus daar de terminus. Ik ga nu via Kapellebrug, want ik heb geen mountainbike fiets nu bij en de fiets wordt ernstig beschadigd door dit bos. Ik had dat ook al getoond. Het stuk bos in kilometer 500 is in feitelijk de problematiek dat daar een fietspad zou moeten komen. Hè. Hier zou het wel interessant zijn dat er een fietspad komt en op hetzelfde moment moet het verkeer dan ook wel iets trager rijden. Bon, ik ben er wel vlot door, maar ik zou beter aansluiten ook tussen ja, de fietshaven en het grenspunt hier. Zo, momenteel is het fietspad enkel bereikbaar tot de Plus, omdat dus de werkzaamheden bezig zijn nog. Hè. Zo, ik ben hier ook Nederland binnen.
Zo aankomst Stad Hulst, nog even tot de locatie van de Havenfort. Zo locatie Havenfort, het centrale punt, winkelcentrum links, binnenstad rechts. En dan ook de deelfietsen hier.